Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Vandaag de laatste etappe van het Kreetlandpad. We wandelen vandaag van de IJsde naar het station in Maastricht, waar we ook gestart zijn. Het zonnetje is al doorgekomen. Het belooft weer een mooie wandeldag te worden. Ik zou zeggen, wandel en geniet met me mee. En tot straks. Prachtige meidoorn.
Aangekomen bij station in Maastricht. De cirkel is rond. Het Krijtlandpad is rond. Het is een mooie, prachtige wandeling door het Zuid-Limburgse landschap. Ik kan het iedereen aanraden. Ik heb genoten. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Ik zie jullie graag aan de volgende wandeling.